dat er vaak de opnames kunnen opmaken. Ja. Ja. De op deze videoband vastgelegde werken zijn auteursrechtelijk beschermd en mogen uitsluitend in de besloten kring worden vertoond. Iedere andere vorm van gebruik van deze videoband en de daarop vastgelegde werken, daaronder inbegrepen vertoning in het openbaar, zoals bioscoopvertoning, vertoning in horecagelegenheden en televisieuitzending, kopiëren, uitlenen, verkopen, is zonder toestemming van de auteursrechthebbende uitdrukkelijk verboden. Inbreuk op auteursrecht is strafbaar als misdrijf. Artikel 33 en 34 van de Auteurswet. Hier ziet u nog enkele slagtechnieken van Slobodan Mitrovic. Met de handpalm. Met de voorzijkant van de hand. Dit heel gevaarlijk naar de ogen. Traptechniek. Maaikeren. Voorwaartse trap. De zijwaartse trap met de bal van de voet. Dit zijn de blokkeringen, oftewel afweertechnieken.
deze technieken zeer doeltreffend zijn, zodat we vaak de opnames kunnen opmaken. Verdere commentaar bij deze comités zijn overbodig. De exacte verdeling kunt u terugvinden in het boek van Bob Dietrich. Gishin Funakoshi werd in 1871 geboren. Toen hij 13